Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Ik ben Hans Nademer. Ik doe vrijwilligerswerk in de maaltijden. Dus maaltijd rondbrengen. Bij mensen die het zelf net meer sieren kennen of toch omstandigheden net meer zelf doen kennen. Het is gezellig. Je maas krijgen we eerst een bakje sap. Nou, en even een praatje. Nou ja, je hebt wat een zinvolle besteding aan je vrije tijd. Dus ik ben gepensioneerd, dus ik heb alle tijd. Goedemorgen. Breng het maar binnen. Ja hoor. Zet het op de tafel. Ja, dat zal ik doen. Er zijn een ook die bijvoorbeeld die komen een keer in het ziekenhuis terug. En dan komen ze weer om het ziekenhuis en dan krijgen ze eerst van het avondje dekje. En dan voordat het zo goed en dan brouwen ze erbij. Rode. En ik heb een soep mooi. Ja, je komt op een foto's. Omroep Friesland. Een soort mensen alleen nog. Mooi, dat weet je al. Ja, alsjeblieft. Oosterdank. Ja. Als je, wat ik van mezelf eten zie, ik ben alleen al niet op size. En ja, dat handelt me. Ik vind dit ook zo makkelijk natuurlijk. Zit er goed uit of niet? In mijn route altijd een vrede klant. Ik zeg altijd, het is dom werk, maar je moet altijd wel even zien wat je brengt. Nou. Je krijgt naar je keuken. Dan kun je dus net eten sieren. Dus toen hebben wij dus een week eten we wel. Nou, dat voldoen tegen best. Mooi, dank je. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.